Kom eens, we zijn er bijna door, kom op. En dan gaan we draaien. Dan kunnen jullie naar de vogelshow bekijken en dan daarna kunnen jullie weer terugkomen. Eventjes snel nog een euro uit. En vooral eerst een nieuwe speeltuin. Met ook weer een Amsterdam. Nog 2 plankjes, dat hoor ik. Wie neemt de laatste plankjes? Ik heb er zelf ook 2. Kijk maar. Dit komt dan, kijk maar. Nu nog. Weg, alles weg. Ja, ben ik We missen nog 1 verkoper. Kom even snel hierheen. Wij zijn hier los. Anton Postbus, wil je hierheen komen? Ik weet niet waar je bent, maar wil je snel hierheen komen? Anton Postbus. Er zijn hier ook nog mensen die nog plankjes willen kopen. Wil je snel hierheen komen alsjeblieft? En mensen, kom hierheen als u een plankje hebt ook op het veld, want we gaan zo draaien. Anton, wil je hierheen Kijk, het gaat niet weer. Deze soort ook veel gebruikt in de fotograaf. Bij sociale hij accepteert mij, ook mijn moeder. Die kan ook met de hond gaan. En dat is iets. De meeste zijn wel één persoon die en dan kun je eigenlijk afvragen van hoe komt het nou dat het toch heen en weer vliegt. Het komt omdat ik heb geleerd dat ze op de hand eten krijgen. En ik heb het daarom en dus doe ik elke week om het vlieggewicht te bepalen. Dat is dat gewicht waarbij ze geen honger heeft, maar wel zin heeft om iets lekkers, zodat ze het nu, zoals het nu, ook zo mooi heen en weer vliegt. Als die niet verkocht is, dan dit zijn gaan we gewoon doordraaien. We gaan draaien, want dan kunnen jullie naar de boven. Ik geef nog enige euro konijnen, duiven, meer ratten, muizen. Alleen vlees. Dan krijg ik iets echt. Dan begin ik met een sportieve prijs. Nummer 28. Als Joy aankomt, dan laat ze links en rechts vleugels zakken. Dat is niet wat het ziekje is, zoals al. Ja, dat zou Dat ik is niet een mooi scherm. Want voor het eigen scherm, dat is weg. Maar er zijn ook nog wel. En dan zijn ze niet lauw genoeg. En dan gooi je hem af, ja. Het is makkelijker dan zelf te vangen. Dus vandaar schermen ze voor met vleugels, zodat niemand anders het ziet. En wat je niet ziet, kun je ook niet stelen. Dus daarmee houdt ze het ook stand. Als het eind niet weg is, dan draaien we gewoon. Nee. Dan gaan we dan. 3 en 6. Dus ja, eigenlijk komt het als het zijn ze groot. Oudste ook
grootste man. Bij de Rover. Daar zo de mannen zijn ervoor mooi te vangen. En de foto's zijn wel best wel scherp. Dus dan moet je op foto's wel sterk zijn. En de mannen die zijn uiteindelijk alleen maar te vangen. Heeft iemand nummer 63? Wat doe ik er nu voor? Anders is het in de raam. Wat er nou precies staat hier is dat twee zijn er wat kort wat gerecht. En ook nog meer zwart en meer wit. Zonder dat ja, en zij is 2 jaar oud. Elk jaar. En dan bel ik ze daarvoor dat ze weer een rook samen maar ik denk hij heeft geluk. Kijk eens. Alsjeblieft. Dan ga ik nog 1 keer noemen. 28. maar ik werk nog wel tijd. Voor die mevrouw. Nou is het niet meer open. De kans is dat het ook niet is. 63. Als het eenmaal dicht is, dan moet eerst